Het stadsdeel stuurde de brief na onderzoek te hebben gedaan naar de huidige behoeften van sportpark Spieringhorn. Daaruit bleek dat de naburige hockeyclub zo hard groeit dat er een nieuw veld nodig is. Ze hebben ons aangezegd van ons veld 2 een hockeyveld te willen maken. Zonder enige uitleg. Zonder enige uitleg? Ja, minimaal. Smit, net 3 weken voorzitter bij DWS, trof een gehavende club aan. Het vorige bestuur, wat natuurlijk geen sluitende begroting kon maken, heeft daarom gezegd de laatste 4-5 jaar... we gaan minder trainingsuren gaan we opgeven aan de gemeente. We gaan minder trainen. En daardoor is het niet alleen het eerste, maar ik kan zien gewoon natuurlijk dat ook de jeugdelftallen, die zijn gewoon gedegradeerd. Ondanks dat melden zich wekelijks nieuwe jongens en meisjes aan bij de club. Vanaf het moment dat ik erbij ben gekomen, komen er hier 60 leden ongeveer per week bij. Ook bij de hockeyclub peilt de wachtlijst uit. Wij hebben dat zeker nodig, aangezien wij nu al 1200 leden hebben. En ook nog op de wachtlijst ook nog een stuk of 400 tot 800 kinderen hebben staan. Waarvan zelfs nu straks nijpend wordt dat broertjes en zusjes er niet eens meer bij kunnen komen. Dat mijn buurvereniging 1000 leden op de wachtlijst heeft, dat betekent als ik straks 15.000 leden op de wachtlijst heb, dan neem ik het hele park over. Ik begrijp die onzin niet. DWS heeft nu 2 kunstgrasvelden, 2 natuurgrasvelden en een oefenweide. En zitten daarmee ruim boven de norm van de KNVB. Dus hebben wij een keuze gemaakt, dat is misschien niet prettig voor DWS, maar om dat hockeyveld ten koste te laten gaan van een van de velden, natuurvelden van DWS. Maar dat was de enige optie? Dat was op Spieringhorn de enige optie. Ik denk dat ik deze vereniging beter kan aanraden om allemaal op Geert Wilders te gaan stemmen. Want dan weten we tenminste wie onze tegenstander is. PvdA, D66 en VVD in deze stad, die willen alleen maar de upperclass zichzelf hier op het park introduceren. In de zomerstop is het de bedoeling dat het voetbalveld een hockeyveld wordt.